Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van der Rino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over de koninklijke onderscheiding. We beginnen onze uitzending met mevrouw Esther Meijer-Sydney van CBS Bonaire. In 2018 was de arbeidsparticipatie op de 3 eilanden van Caribisch Nederland hoger dan 2 jaar geleden. Op Bonaire had 70% van de bevolking van 15 tot 74 jaar een betaalde baan in 2016, tegenover 73% van vorig jaar. De arbeidsparticipatie op Sint-Eustatius steeg van 66% naar 72%. Wij hebben de arbeidskrachtenonderzoek uitgevoerd in 2018. Wij voeren dit onderzoek uit om de 2 jaar. Het betreft hier een adressensteekproef, waarbij we niet naar alle adressen gaan op Bonaire, en Saba en Sint-Eustatius trouwens, maar gedeelte daarvan worden geënketeerd. Dus elk huishouden dan die in de adressensteekproef is gevallen, wordt dan geënketeerd. We zien nu, hebben we het over de arbeidsdeelname. Dat betekent alle personen die betaald werk hebben tussen 15 en 75 jaar. In 2018 is dat 73%. En als we vergelijken met 2016 was dat 70%. In deze onderzoek kwam ook naar voren hoeveel mensen vaste werk hebben en freelance? Ja, klopt. Dat kwam ook naar voren. En daarnaast hebben we het gehad ook over de mensen in tijdelijk dienstverband en vast dienstverband. Maar dat is allemaal te vinden op opendata.cbs.nl. Ook de jongeren doen het beter. Tussen 15 en 25 jaar is die groep iets groter geworden. Dus van jongeren die aan het werk zijn, betaald werk hebben. Dat is ook iets gegroeid. We hebben het altijd over Bonaire, maar jullie doen deze onderzoek ook voor Saba en Sint-Eustatius, toch? Klopt, dat doen we ook, zeker. Wij doen hier alle statistieken, of de meeste statistieken zijn voor Bonaire, Saba en Sint-Eustatius. We zien dat het percentage van werkenden op Sint-Eustatius is toegenomen van 66% in 2016 naar 72% in 2018. En voor wat betreft Saba is de toename van 62% in 2016 naar 66%. Dus daar zien we ook een toename. Wij publiceren ook naar beroep. Dus de kijkers kunnen ook kijken naar bijvoorbeeld hoeveel docenten waren er in 2014, 16 en 18. Hoeveel verkopers, juristen. Wij publiceren ook naar bedrijfstak of naar branche, bijvoorbeeld industrie, hotel, horeca, onderwijs. Dat is allemaal te vinden. We hebben ook gekeken naar de werkloosheid. Als we puur kijken naar de percentages, in 2016 was het 6,7% van de beroepsbevolking en in 2018 was het 3,3%. Wij publiceren ook hoeveel mensen in voltijd en deeltijd werken. En in 2018 was dit 58,7%, was fulltime aan het werk en deeltijd was 14,4%. Alles waar we het over hebben gehad hier is te vinden op opendata.cbs.nl. Dat is onze online databank. En daar kunnen de kijkers alle informatie downloaden in Excel-formaat, zelfs analyses maken. Het is allemaal gratis toegankelijk. Ook kunnen we dit persbericht teruglezen op www.cbs.nl/Caribisch Nederland. Daarnaast wil ik iedereen attenderen op onze Facebookpagina, waar we ook vaak leuke nieuwsitems publiceren en leuke feitjes en statistiek. We publiceren ook cijfers naar buurt. We hebben Dia de Antriol gehad. We hebben binnenkort ook Dia de Rincon. En daar publiceren we ook interessante feitjes. Dus dan wil ik iedereen uitnodigen om onze Facebookpagina te bezoeken en te liken. Het is Statistics Caribbean Netherlands.
Afgelopen week, 26 april, om 10 uur 's ochtends, hield er een bijwoning van de koninklijke onderscheiding bij ambtswoning van gezaghebber plaats, waar de heer Laurens Larry Daniel Gerards de koninklijke onderscheiding heeft gekregen voor zijn vrijwilligerswerk op Bonaire. Waar het om gaat, een koninklijke onderscheiding is voor degenen die hun schouders vrijwillig hun schouders onder de ontwikkeling van ons eiland steken. En de condecorandus van vandaag is een goed voorbeeld van, die dat al jaren doet. En ik vraag ieder ook om zijn goede voorbeelden te volgen. Daarnaast wil ik ook onze commissie bedanken voor het behandelen en in behandeling nemen van alle voorstellen die we vandaag hebben gekregen. En natuurlijk gaat ook een verzoek en aan ieder een beroep om voor volgend jaar ook voorstellen te doen, zodat wij ook meerdere onderscheidingen en iedereen die vrijwillige werk doet hier op ons mooie eiland kunnen waarderen. Laurens Daniel Gerards, geboren op 13 januari 1956 te Curaçao. De heer Gerards decorandus, een integer, sociaal en bescheiden persoon met een ruim gevoel voor humor. Decorandus is van kinds af aan opgegroeid op Bonaire. Respect voor de medemens en de natuur is hem als een belangrijke waarde in zijn familie meegegeven. Na de lagere school op Bonaire en het voortgezet en hoger onderwijs in Nederland te hebben volbracht, keerde Decorandus, na voor een periode werkzaam geweest te zijn bij de KLM, terug naar Bonaire. Alles ben ik. Hè. Het is een hele groep mensen die dit allemaal gedaan hebben. Dus ik vermoed wel dat er een paar initiatoren hier zijn. Waaronder andere, een hele belangrijke, denk ik, Guido Wiersma. Deze man heb ik ontmoet toen ik 13 was en naar het internaat ging in Nederland. Hij is mijn voogd geweest en nu is het mijn hele goede vriend. En dat gaat eigenlijk van, ja, als voorbeeld naar mij toe en ik probeer het weer aan kinderen uit te leggen. Want je moet een kind niet een vis geven, maar leren vissen. En letterlijk en figuurlijk. Nou, vandaag is zo'n heel aparte dag. Waar ik kan zeggen dat de fats, de container met de instrumenten om de boeien te maken, om die vis te lokken, die staan daar. Ik hoop in 2 weken dat ze klaar zijn. En het is ook nog een andere speciale dag, want vandaag is de verjaardag van mijn zoon. Die hier zijn. Ja, dus het verhaal naar iedereen, als je het kan, leer de kinderen leren, zodat ze dan anderen leren vissen. En zo kort en zo simpel zal ik het maar houden. En dus nogmaals, het is een groepseffort, dat ben ik niet alleen, maar het is hartstikke leuk om te doen als jullie kans hebben rond het weekend van de volle maan in mei. Kom langs in Slagbaai en dan kan je het zien. Het is niet te geloven hoe die kinderen in een paar dagen veranderen tot echt een juweel. Dus geef ze de kans. Op 25 april om 4 uur werd de officiële opening van de nieuwe Delphins Villa's afgerond. Ook de nieuwe kaya werd onthuld, Delphins Villa's. We spreken met de eigenaar Gerrit Thijhuis. Er zijn nog wel wat kleine mankementjes, maar de meeste woningen zijn er klaar. En ook de exploitatie van Delphins na het eerste jaar, daar mogen we toch best wel dankbaar voor zijn. Zit gewoon goed in elkaar. We hebben 85-90% bezetting gehaald. Dus eigenlijk toch wel een uniek gebeuren voor een pas openzijnd resort. We hebben ook het afgelopen jaar zien we steeds meer toename van klanten uit Amerika, die ons ook weten te vinden. Van de week hoorde ik nog van een dame die ik goed ken in Nederland. Die had kennis in New York. Ja, in New York waren we eigenlijk de talk of the town wat dat betreft Bonaire Delphins Beach Resort. Dus we hopen dat we nog heel veel mensen uit Amerika kunnen hier binnenhalen. Dus al met al gaan we straks, wil ik toch nog even het woord geven aan meneer Kroon. Iedereen bedankt die meegewerkt heeft. En David en Siska, jullie bedankt voor alle inzet om het resort goed gevuld te krijgen, want dat is het toch de bedoeling. Dus al met al de makelaar bedankt voor de verkoop, want er zijn toch inmiddels 7 woningen verkocht en een aantal liggen er in opties. Dus al met al loopt het toch vrij voorspoedig. Nou ja, dan kunnen we ook weer aan de volgende fase beginnen. Maar eerst dit afmaken, dit verkopen en we doen step by step. Dus we gaan niet verder dan eerst weer klaar, dan weer een volgfase. En we denken zo dat we successievelijk binnen enkele jaren Delphins Beach Resort compleet af kunnen krijgen. Dus allemaal bedankt.
Middels goedemiddag allen. Namens de overheid wil ik ook de heer Thijhuis bedanken voor zijn inzet voor Bonaire, want dit waren niet makkelijke projecten met allerlei punten die ROB, dit en dat. Maar we zijn blij vandaag dat we allemaal hier staan en dat het echt iets van is geworden. En dat we echt trots moeten zijn als Bonaire dat we zulke villa's en ook Delft daar aan de andere kant. En meneer Thijhuis die heeft ook een aantal andere projecten hier op Bonaire. Maar hij is iemand die altijd doet wat hij zegt. Dus dat is een van de punten dat we heel trots mogen zijn als lokale overheid. En we willen nog bedanken en hopen dat we meer projecten zullen bijkrijgen voor Bonaire. Dank u zeer, meneer Thijhuis. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Op 1 mei omstreeks 5:30 middags kreeg de politie een melding over een ernstig ongeluk op de wegboulevard bij de Flamingo International Airport. De politie was ter plaatse en zette de ambulance voor 2 personen die ernstig gewond waren. De personen werden met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Reden van het ongeluk is nog onbekend. Curaçaose atleten mogen nog altijd niet op de hoogste sportniveau meedraaien. Dat blijkt opnieuw bij de sporters die zich hebben gekwalificeerd voor de Pan-Amerikaanse Spelen in juli. Na de Olympische Spelen zijn deze continentale Spelen het hoogste sportniveau voor de Curaçaose sporters. Hierbij Caribisch Netwerk. Curaçaose topatleten hebben geen mogelijkheid om onder hun eigen vlag uit te komen op grote toernooien zoals de Pan American Games en de Olympische Spelen. Dit komt omdat sinds 10-10-10 Curaçao niet erkend wordt als land. En dat is een gemiste kans, vindt ook wielrenner Hillard Seintje. Ik ben vorig jaar 9e geworden tijdens de Pan-Amerikaanse kampioenschappen en daardoor Curaçao gekwalificeerd om naar de Pan-Amerikaanse Spelen te gaan. Ik ben 26 jaar oud, ik fiets al sinds ik 12 was en ik vind het gewoon heel leuk nog steeds. Nou, het is zo dat wij niet erkend worden als land om aan de Spelen mee te doen. Vorig jaar was het de eerste keer dat we mogen doen als Curaçao tijdens de Pan-Amerikaanse kampioenschappen. Dus daar worden we wel erkend, maar niet voor de Spelen. Ondanks verschillende rechtszaken is het Jean Francisca, directeur van de FDOC, nog niet gelukt om Curaçao mee te laten doen. Maar er is wel goed nieuws. In die algemene vergadering is besloten dat wij met de IOC kunnen gaan onderhandelen. Maar in die zin dat wij wel moeten meedoen aan de Pan Am Sport die zullen worden gehouden in juni in Peru. En Pan Am Sport zou in maart bij elkaar komen om te beslissen of Curaçao kunnen meedoen.
In 4 april hebben we onze vergadering gehouden. Kwam mevrouw Hoevers, ook van de IOC en ook van Pan Am Sport, vertellen dat het kort dag wordt, maar dat ze een oplossing hebben gevonden voor de atleten, dat ze kunnen meedoen met Aruba. Niet in plaats van, als ze beter zijn dan atleten van Aruba, maar on top of that, dat ze kunnen meedoen. En dat is het geval nu. Hiller hoopt dat hij binnenkort gewoon voor zijn eigen land kan uitkomen. Cruiseschip in quarantaine te midden van uitbarsting van mazelen. De regering van Sint Lucia gaf opdracht aan ongeveer 300 passagiers en bemanningsleden om aan boord van een schip in het Caribisch gebied te blijven, terwijl de gevallen van mazelen werden onderzocht. ABC News heeft het volgende. The hundreds of passengers and crew reportedly trapped on a cruise ship this morning because of a measles emergency. That ship has now been quarantined on the Caribbean island of St. Lucia after authorities confirmed someone on board does have the measles and that others have likely been exposed. ABC's Victor Akendo is live this morning at the Port of Miami. Victor, what can you tell us? Well, good morning, David. St. Lucia's chief medical officer deciding not to take any chances here. They've been following the measles outbreak here in the United States, now deciding to keep that ship quarantined and docked. This morning, a cruise ship in the Caribbean with about 300 people on board is under quarantine after a case of the measles was found. We got information early this morning through 2 sources, 2 reputable sources, that there was a confirmed case of measles on board a cruise ship which visited our island. The government of St. Lucia ordering crew and passengers to stay on the ship while it investigates. The CDC is already tracking the worst spike in the U.S. in decades, more than 700 cases across 22 states. The outbreak mostly hitting people who are unvaccinated. First starts with cold symptoms, fever, cough, runny nose, and sometimes red eyes. And that can last for about 3 to 4 days before the rash comes on. So if you haven't been vaccinated and you have what seems like a bad cold, it actually might be measles. One of the most highly contagious viruses in the world. If an unprotected person is exposed to the measles, they have a 90% chance of contracting the disease. It's a very, very contagious virus. It's probably the most contagious virus that humans get. The quarantine ship, just the latest case in an outbreak that officials are fighting to contain. Now an investigation is underway, but in the meantime, no one is allowed to leave that ship. Huizen weggesleurd door aardverschuiving Bolivia. Dramatische momenten in Bolivia. Door een aardverschuiving zakt letterlijk de grond onder een woonwijk vandaan. Tientallen huizen zijn verwoest of ernstig beschadigd. De bewoners zijn op tijd geëvacueerd, maar zijn alles kwijt. No me dejan entrar ya a mi casa ya para sacar nada. No sé qué vamos a hacer. Estamos hartos, afectados en toda la zona. No sé qué vamos a hacer. Por favor, que nos ayude a alguien. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van der Rino. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot volgende keer.